Ja, het bestaat al een tijdje. Ik wist het helemaal niet. Sinds 1989 voor iedereen die eigenlijk heel graag de Elfstedentocht wil gaan schaatsen. Maar dat gewoon niet in Nederland kan doen. Die kan naar Oostenrijk, naar Weissensee. Want daar wordt hij gewoon gereden. Ja, op de Weissensee. Die is dan stijf bevroren is, als het goed is. Ja, nou, dat gaan we even. In de tijd dat het hier waarschijnlijk niet lukt om een Elfstedentocht te organiseren. Gaan we gewoon even vragen aan Robert Wendler uit Doenraden. Dag Robert. Goedenavond. Want Dick hebben ze gereden gisteren geworden toch, hè, volgens mij? Ja, voor mij de eerste keer. En ja, ik moet zeggen van, het is super gegangen. Ja. Ja, de hups gingen recht hier. Ik denk van, ja, wat ga je er allemaal op de gaaf komen? Maar ik moet zeggen van, ja, perfect, heerlijk. Lekker gereden. En hoe groot is die Weissensee? Moet je daar hele grote rondjes schaatsen om die, wat is het, 200 kilometer af te leggen? Ja, het grote meer, voor mij is het de eerste keer wat ik zei, maar het grote meer was wel dicht, maar was niet betrouwbaar. Huh? Er stonden natuurlijk overal bordjes van oppas, gevaarlijk ijs. Het rondje wat wij geschaatst hebben, dat was ongeveer een 10 kilometer. Oké. En dat dan? En, ja, dat dan 20 keer natuurlijk. Ja, nou ja, oké. Maar toch, want het was warm en zonnig, hè, had ik begrepen. Ja, bij de start was het ongeveer -5. Ja. En gestaagde dag was het oplopend tot boven de 10 graden. Ja. Nu hebben ze zelf zelf de Elfstedentocht gereden? Nee, ik heb het wel altijd gevolgd. Nee, ik heb het wel, wat ik zeg, 84, 86, 97, allemaal voor de buis gevolgd. Ja. Als jonge jongens in Valkenburg natuurlijk wel op het Gulfstrand geschaat. Maar ja, dat is het toch net niet. Hè? Ik bedoel, met alle respect. En Weissensee hebben ze een geweldige prestatie geleverd. Hoor. Begrijp me niet verkeerd. Maar het kan natuurlijk niet tippen aan ooit een keer die echte Elfstedentocht rijden. Nee, ik ben zelf geen lid. Alhoewel ik me gewoon pas lid heb gemaakt via Jan de Koning. Er moesten twee... die kennen wij. Ja, dat is ook sterk. Jan Oezeveul-zitter van de Limburgse schaatsvrienden natuurlijk. Hè. Ja. Maar wacht even, mag heel even, sorry dat ik even onderbreek, maar ik heb hem al een tijdje niet meer gezien. Het Jan de Koning, onze eigen Jan de Koning, gisteren ook de Elfsteden Weissensee gereden? Ja, Jan heeft hem gereden en ook in een super tiet. Jan heeft er 8 uur en 3 minuten over gedaan. Wauw. En jij? En jammer dat Jan op een gegeven moment kramp kreeg, anders zijn we nog in een veel snellere tiet gereden. Ah, dat was Jan zijn schuld. Maar ja, Jan is... sportief, hè? Wat was jouw tijd dan? Ik zat 3 minuten later, ik zat 8 uur en 6 minuten. Nou, dat is ook net balen. Ja, nee, dat wordt ik zeker. Ik heb geen richting en ja, ik vind het lang prima dat ik hem uitgeschaatst heb. Maar bij de Elfstedentocht, ja, goed, het mooie eraan is natuurlijk dat je ook die Elfsteden dan aandoet. En er zijn ook dweilorkesten en er is koek en zoop. Ja, precies die hele sfeer, ja. Dat heb je natuurlijk niet, hè, als je daar in Oostenrijk op dat Nee, dat is hier niet. Hier is het gewoon, ja, we waren met 1500 deelnemers. En ja, maar het is gewoon toch wel een hele happening om het gewoon mee te maken. Alleen, ja, ik heb toch wel een paar hele nare valpartijen gezien. Oh. En ook waar mensen op het ijs bleven liggen en waarbij zelfs nog het traumahelikopter is geland. En ja, je zag toch heel veel mensen zonder helm rijden. En ik moet zeggen, wij bij de Limburgse schaatsvrienden hebben het eigenlijk een beetje verplicht om met helm op te rijden op de baan. En ik heb begrepen dat ze het zelf in 2017 willen verplichten om toch met helm te rijden. Nou, als ik dat zo hoor, is dat een heel erg goed idee. Volgend jaar weer trouwens, Robert? Ja, voor mij, als het aan mij ligt natuurlijk, maar ik moet er even met de thuisgrond overleggen of ze het natuurlijk ook goed vindt. Oh, want er was sprake van wat problemen, begrijp ik? Nee, helemaal niet. Oh. Helemaal niet, maar... Nu ze jou gehoord hebben over valpartijen misschien wel. Nee, maar we zitten met een huisdier, die heeft suiker en ja, die moet natuurlijk een beetje verzorgd worden. En ik heb tegen de vrouw gezegd om hier met de hond de hele dag rond te lopen, dat heeft geen doel. Dus, Stel. Oh ja, dan krijgen we die vraag. Ja. Stel, er is een echte Elfstedentocht volgend jaar. Ja, wat ik zeg, ik heb mijn lid gemaakt, maar je komt op een wachtlijst te staan, hè. Dus... Maar als je uitgenodigd wordt, stel voor je krijgt dat bericht van, ja, mocht het gebeuren dit jaar, mag jij meeschaatsen. Ga je hem doen? Ja, dan... ja, stomme vraag. Tuurlijk ga je hem doen. Okay. Absoluut. Je hebt in elk geval al getraind. Doe je heel veel goed aan Jan de Koning daar? Ja, ik tref Jan zometeen bij het avondeten. Dus, geef maar 7 bier van ons. Doen. Ja, is goed. Oké. Dag Robert! Heel fijne groetjes. Hoi.